Jongeren zeggen vaak van, ehm, het is moeilijk. Omdat ze niet eens weten wat ze moeten starten. Wat voor business. Wat? Toch? Wat denken jullie er? Ben je dan een entrepreneur? Als je precies niet weet wat je moet doen. Wat denk jij? Wat zeg jij? Meestal moet dat geen issue meer zijn, die vraag. Waarmee wil ik starten? Het moet, ik denk dat als je entrepreneur bent, dat je even moet nadenken. Begin eerst met iets waarvan je houdt en waar je plezier in hebt. En vooral dat je niet denkt dat je in de eerste periode geld eruit verdient. En denk niet aan geld tegen tijd. Maar was het wat je hebt gedaan, dus een principe, Ja. toch? Was het je hobby of was het iets waarvan je hield? Het is altijd iets waarvan ik hield. Dus eigenlijk is dat belangrijk, hè? Je moet ervan houden, toch? Het is niet het belangrijkste, vind ik nu, maar het gaat makkelijker. Ja, het gaat makkelijk. Maar zeg maar, je hebt iemand die, Jury, ik denk bij jou, hoe is het bij jou? Je hebt iets gedaan, of jij doet iets waarvan jij zegt van, dat nou misa niet, of heb je gewoon iets gekozen waarvan je zegt van, dat me ik money naar dus dat moet doen? Ten eerste wil ik zeggen van ik heb een economische achtergrond en ik heb helemaal niet gedacht dat ik in de textielbusiness zou gaan. Maar het is met de paplepel ingegoten omdat ik deel uitmaakte van een familiebedrijf die ook in het textiel was. En door de jaren heen ga ik dat dan zelf opbouwen. Ik ga dan zelf, je bent erin gegroeid, je gaat ermee leren leven. Maar wat ik zei van dat zelfvertrouwen om dan te krijgen, om dan zelf te ontdekken waarin je goed bent en waarvan je eigenlijk houdt. Zo is het bij mij gegaan. Toch? Dus pas toen ik echt het zelfvertrouwen had, zag ik van ik ben goed hierin, ik ben goed daarin, dat ietsje minder. Maar op die manier is het gegaan bij mij. Ja, het is meestal een raadsel hoor, heren. Ik stimuleer jongeren om te starten. En dat is de grootste vraag van, Samim, doe. Mim goser nyang. Want je weet. En dan praat ik over een bepaalde deel van de mensen. Mensen die op me lijken. Die zijn goed in catering, eten. Maar dat hoeft het niet te zijn. Dat hoeft het niet te zijn. Omdat je moet kijken naar waarin je goed bent, waarvan je houdt. Want uiteindelijk is het toch iets dat je gaat moeten doen voor een groot deel van je leven. En neem lobasan volgens mij. Dat is wel belangrijk, toch? Ja, je moet zijn, maar het is niet hoofdzakelijk. Kijk, als je ervan houdt en je kan geen geld ermee maken, dan... Ik ben het niet eens hoor. Ik ben het niet eens. Oh, wat zeg je? Per slot van rekening, entrepreneurship gaat erom dat je vooruit moet komen, dat je winst moet maken, profit, dat je geld moet maken. Dat is het belangrijkste, toch? Dus niemand gaat een business draaien alleen om verlies te draaien of break-even te zijn. Zo, dat is mijn mening althans, maar ik ga ervan uit van wat ik allemaal heb geleerd en gelezen, dat entrepreneurship is om geld te maken. Dat is het belangrijkste doel. Nou, waarom ik eigenlijk zeg dat liefde voor wat je kiest niet op nummer 1 moet staan, is, kijk, het is heel erg belangrijk. Het gaat makkelijker, wanneer je van iets houdt, gaat het makkelijker om het te kunnen tot een onderneming te maken. Want dan tel je niet meer hoe laat het is. Je kijkt niet meer naar de klok, maar klaar is dat niet. Maar soms zie je een gat in de markt en je ziet dat er een mogelijkheid is om dat te ontwikkelen. ja. En het is niet eens je eerste keuze geweest op je liefdeslijst van entrepreneurship, maar daar in die markt juist dat je iets kan ontwikkelen. Ja. En dat is belangrijk. En denk niet aan snel geld maken. Ja. Zolang je denkt aan snel geld maken, dat nog bestaan. Ja. Inderdaad. Maar ik uit mijn ervaring zie ik dat entrepreneur
je goed moet starten. En wanneer je een gat in de markt ziet en het aantrekkelijk lijkt, dan moet je wel bepaalde skills hebben in die branche, want het zijn verschillende branches. Hè. Het zijn verschillende branches die je dan gaat, het is dan een bepaalde branche waarin je gaat en dan is het een avontuur. En als je niet alle kneepjes kent van die branche, dan kan je wel vallen. Ja of nee? Vallen gaat altijd gebeuren. Vallen gaat, dat is helemaal waar. Dat is helemaal waar. Dat is helemaal waar. Opstaan is het belangrijk. Opstaan is het belangrijke. Dus Sherwin zegt, maakt niet uit wat. Belangrijk, het helpt wel als je ervan houdt en dat het je ding is. Maar het is niet belangrijk. Maar je moet wel verwachten dat je gaat vallen. Ja toch? Je moet wel verwachten dat je gaat vallen. En dat is het opstaan. Dus opstaan en vallen, dat is entrepreneurship. Dus dames en heren, als je wilt starten, ik hoop dat jullie hieruit iets hebben kunnen halen. Wij staan ervoor, wij van Nogosari staan ervoor dat een ieder probeert om iets te doen, zodat wij de economie van Suriname vooruit kunnen laten gaan. Heren, hebben jullie nog wat te zeggen? We gaan afsluiten. Fijn weekend. En start. Start. Dit was Nogosari Podcast. Volg ons. Subscribe. Op YouTube zijn we er. En we zijn er nu ook. Onze podcast. Subscribe. En hou ons in de gaten, want we delen heel veel content met jullie. See you guys.